Tittebel. Hi schatje. Ga je Danny even uitzwaaien? Ja, het wordt wel, ik vind het heel spannend, want ik zou straks tegen mijn vader de eerste wedstrijd en de laatste wedstrijd vind ik altijd spannend. Ik heb de protocollen teruggekregen. En het matcht weer met mijn gevoel. Danny was deze keer best wel heel sterk. En ik denk dus, doordat ik ging doorzitten, dat ik Danny, ik denk dat ik hem zelf te strak heb gehouden. Halstrekken, hij strekte niet. Danny die heeft altijd, hij strekt echt goed. Ik heb er zelfs wel zo'n 8 of een 9 voor gehad. En vandaag deed hij niet, dus... Kijk eens wie we hier hebben. Ik heb Danny er net al even uitgehaald. En kijk eens welke kleine tuttebel er bij Danny staat. Danny is even lekker aan het eten. Oh, hi schat. Oh, tuttebel. Hi schatje. Ga je Danny even uitzwaaien? Een hele goede morgen allemaal. Of, nou ja, ik weet eigenlijk helemaal niet wanneer jullie deze video kijken. Maar het is nu ochtend. Ik heb vandaag weer wedstrijd met Danny Boy. En Danny is nog even wat aan het grazen. Ik had hem er vast uitgehaald zodat ik even mijn spullen bij elkaar kon pakken. En vandaag hebben we weer wedstrijd in het L2. Dus ik ga jullie vandaag weer gezellig meenemen. Wat is dit? Oh, Danny? Wie zegt dat deze voor jou is? Zou ik hem dan maar aan jou geven? Oh, je eet maar lekker op. Eet niet mijn duim eraf. Nou, dan eet hem helemaal op. Ik ga Danny eventjes wassen. En ik zweer nog steeds bij deze shampoo bar. Hier krijg ik Danny echt heel erg schoon mee. Ik zit te twijfelen. Zijn hengstenvlek is eigenlijk nog wel heel netjes. Dus misschien doe ik wel gewoon moes erin. Dat het gewoon weer wat plat staat. Maar zijn sokken moet ik wel even wassen. En zijn staart. Dus dat gaan we even doen. Dus dit is een before. Before Danny. En dan ga ik jullie zo laten zien hoe die eruit ziet. Hoi gangster. Mogen. Tot zo Danny. Tot zo schat. Vandaag zitten wij niet in mijn auto, maar in de vrachtwagen, zoals jullie zien. En ja, we hebben er gewoon voor gekozen dat het met de vrachtwagen eigenlijk net zo makkelijk is. Want het is super dicht bij stal. Het is 15 minuutjes rijden. Dus laten we vandaag de vrachtwagen mee hebben genomen. En als jullie de vorige video hebben gezien, dan weten jullie dat ik nog maar 2 winstpunten in het L2 nodig heb om M1 te mogen starten. Dus, stel nou dat wij vandaag 2 winstpunten rijden, dan zijn wij gewoon M1 start gerechtigd. Dus, het wordt wel, ik vind het heel spannend, want ik zou straks tegen mijn vader de eerste wedstrijd en de laatste wedstrijd vind ik altijd spannend. Ja, je eerste wedstrijd wil je toch wel graag laten zien dat je goed hebt geoefend en dat je echt klaar voor bent. En ja, die laatste wedstrijd, dan denk ik van ja, ik moet er nu toch wel klaar voor zijn. Dus dat is wel erg spannend. Dus we gaan het zien. Ik ben aangekomen op wedstrijd. Danny die is echt super rustig. Ik ga Danny eventjes opzadelen, mezelf klaarmaken en dan gaan we losrijden. Ik ga jullie een voice-over geven van proef 26 uit het L2. A, ik C, binnenkomen in arbeidsdraf. C, rechterhand. Hier hebben we een 7 voor gekregen. Heel erg blij mee, want hij voelde ook wel fijn en heel erg recht. En dit is ook de eerste keer dat ik zelf de proef echt nakijk op de camera. Dus nu echt live, nu ik hem aan het editen ben. Dus dat vind ik ook wel heel erg leuk om te zien. Ik ben ondertussen ook op mijn protocol aan het kijken. BE door een S van hand veranderen. Hier hebben we een 6,5. En er staat onderstreep grootte en vorm van de wending. Dus ik denk dat ze bedoelen dat mijn vorm nog iets netter kon. Nou, daarna krijgen we... A. Afwenden. D. Wijken voor het linkerbeen. 10 meter. M. Hoefslag volgen. Hier hebben we een 5 voor gekregen. En dit is een dubbelteller. En je ziet ook dat hij hier de hele achterhand niet meeneemt. En hij loopt eigenlijk gewoon heel erg weg over zijn schouder. Dus dat blijft wel een puntje waar we aan moeten blijven oefenen. HXF van hand veranderen in middendraf. Hier hebben we een 6,5 voor. Ik vind zelf dat de draf echt wel beter wordt. Je ziet wel dat hij nog iets versnelt, maar hij is zeker al aan het verruimen. Dus daar ben ik blij mee. A. Afwenden. D. Wijken voor het rechterbeen. Weer 10 meter. H. Hoefslag volgen. 5,5. Ook weer een dubbelteller. Ja, het wijken blijft gewoon iets waar we aan moeten blijven werken.
tussen MMB overgang arbeidsstap. Daar hebben we een 7 voor gekregen. Dus daar ben ik wel heel erg blij mee. Kijk zelf ook even mee. Die vond ik zelf netjes gaan. Ik zag wel dat hij iets op de voorhand dook. Maar ja, je kan niet alles hebben. BK van hand veranderen in middenstap. Hier hebben we een 7 voor. En nu ik dit zo zie en lees, valt het mij ook op dat de middenstap echt wel steeds beter wordt. Dus daar ben ik ook super blij mee. Oefenen we ook echt wel heel erg veel op. A, halt houden. Daar hebben we een 7 voor gekregen. Dus dat ging ook super. Heel veel op geoefend. Enkele passen achterwaarts. Ook een dubbelteller hebben we een 7 voor. Dus ja, blijer kan je mij niet krijgen. Voorwaarts in arbeidsstraf, 6,5. En daarna krijgen we BRB, grote volte, op de volte tussen E en B, paard de hals laten strekken. En daarvoor hebben we een 6,5 gekregen. Ik vind het wel gek, want met het lichtrijden doet hij het heel erg netjes. En in mijn andere proef, die dus online staat op TikTok, heb ik een 4 gekregen voor het halsstrekken. Omdat hij hem daar gewoon echt niet strekte. Dus ja, dat is wel eventjes een puntje waar we aan moeten blijven oefenen. Tussen B en M teugels op maat maken, 6. Tussen M en C arbeidsgalop links aanspringen, een 6,5. Dus ook wel blij mee. C volte 12 tot 15 meter, ook een 6,5. Buiging staat onderstreept, dus hij moet meer buigen in zijn lijf. HK enkele sprongen, middengalop, een 6. En dan K arbeidsgalop. En dan staat bij scheef, en dat klopt ook wel. Meteen FXH van hand veranderen op de diagonaal arbeidsdraf, een 7. Dus ook heel erg blij mee. Ga even naar de andere kant van het protocol. Tussen H en C overgang arbeidsgalop rechts aanspringen. Daar hebben we een 7 voor. Weer C volte 12 tot 15 meter. 6,5 staat buiging ook weer onderstreept. En dan MF enkele sprongen middengalop F arbeidsgalop. Hier hebben we een 6 voor. Staat ook bij scheef. Kan ook wel kloppen. En dan E afwenden, daarna arbeidsdraf. Die vind ik altijd best wel lastig, want die is best wel krap. We hebben een 6 voor. Staat ook bij kwaliteit van gangen en de overgang. Dus dat betekent dat het gewoon soepeler mag. A afwenden tussen D en X arbeidsstap. En daar hebben we een 6,5 voor. En dan tussen X en G halt houden groeten. Hebben we een 5,5 met als commentaar scheef. Dan hebben we een 6 voor de gangen, voor de impuls een 5, het rechtgericht ontspannen en aanleuning gaande paard een 5,5, voor de harmonie een 6 en de houding en zit van de Amazone een 7. Dus dat zijn mijn punten. Oké, ik heb de proeven gereden en ik heb... Oh, ze liggen daar. Zien jullie het daar? Nee, jullie zien het niet, want mijn camera is overbelicht. Maar ik heb de protocollen teruggekregen. En het matcht weer met mijn gevoel. Of we een winstpunt hebben, ja of nee, dat ga ik jullie daar vertellen. Maar zoals ik al zei, we hebben er nog 2 nodig. En dan zijn we M1 startgerechtig. En of we die punten hebben, ja, ik ga heel flauw doen, maar ik ga het jullie dadelijk pas vertellen. Want we zijn nu bijna thuis, nog 6 minuten. En ik wil er wel eventjes een goede uitleg bij geven. In ieder geval, ik ben wel trots op Dandy. Dus blijf zeker kijken, want ik heb jullie iets te vertellen. Oh, wij zijn terug op stal. En wij gaan Dandy Boy nu even uitladen. En dan ga ik daar met jullie de punten bespreken. Maar ik ga Dandy, het is nu 3 uur. Dan kan hij nog heel eventjes lekker een uurtje de wei op. Normaal staat hij in de paddock met Winnetou, maar... Ik vind dat hij zo goed zijn best heeft gedaan. Dus kan hij nog even lekker een uurtje de wei op. En dan geef ik hem daarna lekker slobben. Och, Dandy, heb je goed je best gedaan om er een zooitje van te maken. Of niet, schat? Hé? Dandy boytje? Hé, hey, knap het. Oh, ik ga hem er eventjes uithalen. Want Dandy, die wil eruit. Ik ben in ieder geval heel trots op Dandy. Oké, jongens. De protocollen. Oké, ik ga eerst eventjes vertellen hoe ik het zelf vond gaan. Ik had weer proef 26 en proef 27. Ik ben eventjes hier binnen gaan staan, omdat het dan windstil is. Zo kunnen jullie mij beter horen. De eerste proef 26, voor mijn gevoel best wel fijn gereden. Ik moet zeggen, vorige wedstrijd heb ik voor mijn gevoel fijner gereden. Want Dandy was deze keer best wel heel sterk. Eerste proef... Eigenlijk gewoon wel prima gereden. Wijken ging voor mijn gevoel iets beter als de vorige keer.
Maar kon wel wat beter. Ja, ik heb dus weer een, als het goed is, hebben jullie dus weer een voice-over gehad met de cijfers. Maar dan vertel ik jullie een beetje hoe het met mijn gevoel matcht. En voor de eerste proef, die jullie dus, als het goed is, net hebben gezien, stond ook als commentaar. Leuk paard, werk aan rechtgerichtheid en buiging, verder nette proef. Veel succes. Komt-ie. 188 punten, dus dat betekent een winstpunt. Super blij mee, hebben er in ieder geval al één. Gaan we door naar de tweede proef. En die jury, die heb ik best wel heel vaak gehad. En dat is volgens mij ook de jury waar ik toevallig twee keer een keer in het verleden bij verkeerd ben gereden. Dus tweede proef, die staat op TikTok. Dit protocol is van de tweede proef. Dan, die was heel sterk. De tweede proef besloot ik ook om te gaan doorzitten. Want de eerste proef had ik best wel, zat ik de hele tijd te kijken, zit ik wel op het goede been en met de teugels op maat maken. Ik zat daarin best wel een beetje te klooien. Dus ik zei van, nou, ik ga de tweede proef, ga ik wel gewoon doorzitten. Ik heb dat nog nooit in een proef gedaan, dus ik weet ook niet hoe het eruit zag. Maar ik dacht, ik probeer het gewoon. En ik denk dus, doordat ik ging doorzitten, dat ik Dandy, ik denk dat ik hem zelf te strak heb gehouden. Waardoor hij gewoon super sterk werd. En ik hem ook niet echt voor mijn gevoel meer kon rijden. Waardoor hij ook twee keer in galop, een pasje galop aansprong. Staat trouwens niet op het protocol vermeld. Wel wat lage cijfer, dus... maar goed, in ieder geval, wil je die proef nou zien, kijk dan eventjes op TikTok, La Vitana Official. Daar ga ik ook een voice-over doen en bespreek ik ook de hele proef met jullie. Maar als ik er een beetje zo globaal doorheen ga, staat ook bij middendraf meer, wijken meer scharen, meer verschil met de middendraf. En wat heel gek was, Dandy bij het halstrekken, hij strekte niet. Dandy die heeft altijd, gaat hij... Hij strekt echt goed. Ik heb er zelfs wel eens een 8 of een 9 voor gehad. En vandaag deed hij niet. Dus... En daarna, na deze proef, ging ik hem ook nog eventjes in de losrijbak rijden. Want ik dacht van, ja, ik kon nu even voelen waar het aan ligt. En toen was hij weer super. Toen kon ik hem echt op mijn pinken en op mijn zit rijden. Dus waar het aan ligt, geen idee. Ik denk een samenvoeging van dat ik zelf vasthield en Dandy sterk werd. Nou goed, dan willen jullie natuurlijk de punten weten. Want jullie zullen wel net zo nieuwsgierig zijn als dat ik was. Of ik nu het L2 uit ben. En ik kan zeggen, ik heb 181 en dat betekent 1 winstpunt bij deze en 1 winstpunt bij die andere. Dat betekent 2 winstpunten en dat betekent dat we M1 startgerechtigd zijn. Yes, ik ben echt super blij. Wow, maar nu zit ik een beetje met een probleem. Nou, het is niet echt een probleem, maar ik heb dus heel oktober alles nog op L2 ingeschreven. Dus ik ga even kijken of ik dat kan omzetten en of ik het om wil zetten. Want 181 is nou niet echt super hoog. Dus ik weet eigenlijk nog niet, ja, eigenlijk zijn we nog niet helemaal klaar voor het M1. We zijn het schouder binnenwaarts en de contraal wel heel veel aan het oefenen. Ik moet zeggen, dat gaat ook best wel goed. Maar ik weet niet of ik nu in één keer te hard van stapel loop. Want het was eigenlijk gewoon het idee om hem gewoon oktober lekker het L2 uit te rijden. Dat we M1 mochten starten, maar dat mogen we nu dus al. En zodra Dandy en ik M1 mochten rijden, dat ik Dandy dan eventjes op een laag pitje zou zetten en dan Win zou gaan starten in B en in het L. L1, L2. Dus ik ga eventjes kijken wat ik van die proeven vind. Of ik het eerlijk vind naar Dandy om hem wel te laten lopen. Maar in ieder geval, ik ben super blij. Dus we zijn gewoon M1 startgerechtig. Dus als we straks 1 winstpunt in het M1 hebben, dan rijden we officieel M1. En ik weet nog wel dat het allemaal een beetje met een grapje begon. Ik ging een B-wedstrijdje. En ik dacht van, B moet die uit kunnen. Nou, toen ging het best wel snel door het L1. Nog sneller door het L2. Dus ik ben echt super trots. Ik ben echt... Ik zit een beetje op een roze wolk. Ik had dit vanochtend, wil ik zeggen, niet verwacht. Dus super trots. Ik ben helemaal blij. Ik zit helemaal op een roze wolk. Dus ik ga eventjes al mijn spullen... Even opruimen. Kijk, want ik doe dat altijd in een kruiwagen. Kijk, en ik krijg ook best wel veel vragen van jullie of ik een keer een kasttour wilde doen. Dus dat kan ik misschien wel een keer opnemen, maar dat ga ik niet vandaag doen. Ik ga even al mijn zooi opruimen. En dan wil ik jullie allemaal heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. En ik ga nog even lekker nagenieten. En Dandy staat trouwens helemaal achter mij, lekker op de weide krijgt. Als hij daar op stal gaat, krijgt hij lekker zijn slobber. Oké, ik ben blij. Bedankt voor het kijken en ik zie jullie de volgende video weer. Doei doei!